De verzakken huizen in Grauw werden mogelijk veromkocht door wenningcoöperatie Elkien. Maar nu waren binnen 20 huizen verzakken omdat er een bacterie in de pjellen zit. De helft binnen hier huizen, de andere helft is eerder verkocht. Elkien had speciaal toestemming kregen van de minister, want waarom keep je mij officieel net? In tegelfabriek Albarello in Menaam wordt het werken aan speciale tegels. Die binnen voor de treppen van museum Boijmans van Beuningen in Rotterdam. De treppen van het museum worden restaureren. De nieuwe tegels komen tussen de oude tegels te lezen, verschil maar net te zien wijzen. Bij het jerdere treinstation van Marren worden de eerste van een oude treinwagons pleert. Het gaat om een stoomlocomotief met wagons van 100 jaar oud. Ze zijn oornaam van een museum in Keulen en binnen van hetzelfde type dat hier op het dak op een locatie riet. In de wagons komt een pannenkoekrestaurant. Een flinke put van restaurateur Arend Gras. Hij restaureerde de heilige Nicolaaskerk van Sint-Niek. In de bodem zitten squarren die met speciaal voegmiddel dichtmaken worden matten. De kleur van de voegen moet van monumentenzorg hetzelfde zijn als het origineel. Ik het metselwerk is onmontaagste. Jong wordt het droog en vannacht kleert het op. De temperatuur leidt om de 13 graden in. Morgen begint met wat bewolking, maar daarna komt de zin heel dit meer te verschijnen. Het wordt dan tussen de 19 en 24 graden.